nganso de tanda de dix med la saja di doa hotel ani charing la sra charing kala doring la da lag doina ezer la da ta tikala kanda manda pepa jada di ya shaya ge boka rayo dra nganso chama ani delia dry antene ni tung ka Beju Peris sopa do Belgium Peris sopa juje resha ani de singi kandala so Beju Peris sopa nyang da bede jajo sopa yo sara ni Peris kanda koga tende jirai sare nganso de la droje ni ni tung ka mama je yi ani jada dere jada kini yo tandu jada chikte da de ama jada pe chemboyo to da nganso jada ani loga da nop chi kallo do na ye ninja gewo shot de dishata mucha todo ti dori de rasta ne monche tomboka sino chi tong ge chi je ti ayen monche tomboka la be junu chare cha momit ni ora eso tong no de so che de te ni janju te ni le sa ani ti che de tinyan de jana ye bad de yo ina kale ina ta ya da kanda nganto tis ko te yongo kilometre çıkmış mı da? Een soort meditatie om, totdat ik het harde bewijs met eigen ogen zag. Dus vandaag heb ik hier Andy Vermaald. Ik heb Andy gevraagd voor een korte voorstelling. Ja, dus vandaag komen we hier samen met mensen van de Oeigoerse gemeenschap en de Tibetaanse gemeenschap. Maar dus eigenlijk alle etniciteiten die door China worden onderdrukt. Om eigenlijk vandaag te zeggen dat wij niet akkoord zijn
met de mensenrechtenschendingen die op grote schaal gebeuren in China. Enerzijds de Oeigoeren zijn daar slachtoffer van, de Tibetanen, maar daarnaast ook de Falun Gongs. Falun Gongs zijn mensen van 56 verschillende etniciteiten, aanhangers van Taoïsme, Boeddhisme en Confucianisme. Die worden onderdrukt, die worden gebruikt voor orgaandonaties. We willen hier vandaag een diplomatiek signaal geven om eigenlijk te zeggen, dit kan niet. Ja, dankjewel. Dankjewel Andy. Dank u. De journalist de Mambol Lissera. Kon ze dan de lage die shit Barisha Korans. En dat het dus uiteraard praktisch is om een spektakel te leveren en om de schone voetbal. Hallo. Daar staat een accent en vrede is allerminst het ineenkrimpen in het verleden. Die vrede, vrijheid en gerechtigheid vooropstelt zich, zoals PZ2 aan de IJzer. Dus nu heb ik meneer de ondervoorzitter van Aan de IJzer organisatie. Ja. En ik heb meneer gevraagd voor een kort interview eigenlijk over dit organisatie en ook het programma van vandaag eigenlijk. Meneer de ondervoorzitter, dankjewel voor uw tijd. Ja, u zit hier in de IJzertoren. Een monument. Het is de grootste vredessite in Vlaanderen. Het is ook de hoogste. Hè. Er is een toren van 84 meter hoog en die zich natuurlijk ook leent voor een spectaculaire actie als vandaag. Hè. Het afdalen met vlaggen en met een spandoek. Dank u wel meneer de ondervoorzitter. Dat klopt, ja. En vandaag is er wel ook een programma georganiseerd. Kunt u een klein beetje vertellen over dit programma? Ja, wij zijn het eigenlijk snel met de organisatoren, want het zijn een 5-tal verenigingen die het organiseren. Ja. We zijn heel snel tot een akkoord gekomen, na kort overleg. We waren het inhoudelijk heel snel eens. Ja. En de bedoeling is om inderdaad de publieke opinie wakker te schudden. Wij staan op een week van de opening en de start van die Olympische Winterspelen. Maar het gaat erover bewustwording, dat mensen weten in wat voor land en in welk regime dat die spelen zich afspelen. Dat men daar zich van bewust is dat het allemaal niet zo onschuldig is. Daar ons willen bij aansluiten. Dank u wel, meneer ondervoorzitter. Bestende, medewerker. Oh my god. Dat is dicht, wist dat. Dat ook allemaal. Wauw. Vanaf hier kunnen we dik spelen laten zien. En nu, oh my god, daar zijn ze. Mooi. Daar zijn ze. Ik nog een beetje in. Oh ja, hier zijn ze. Hier zijn ze. Hij moet zelf doen dat allemaal van hier. Zij moeten van hier naar beneden gaan. Oh, dan Koran doa dabi. Dan Koran terima deh. Dat is iets. En neem maar holen maar daar is het. Hoe hoog is dat? Hier zitten we op 84 meter. 84 meter. Dat is bijna 100 meter, ja. Ja, amai. Dan gaan ze dan vet Koran ja kankan lah. Lihat ya. Ja. Kemmelberg. Ah ja, Kemmelberg. Ja. Kemmelberg ligt daar, dus Ja. de Ieper ligt daar. Amai. Poperingen ligt daar. Ja. Achter de bergen ligt Frankrijk. Ja? Achter. De bergen ligt Frankrijk. Kon dat
되게 리지도아 리지기 잘로라 프랑크레기 열라서 안튼 저 데 오스텐데 데다 오스텐데 데 열라서 데 아니 뉴포르트 데 열라서 야 웨스텐데 데 알레도 여다라 소토라 드레베 소토라 드니마 처음에 임베 마 용기다 라도 Hallo, bent u klaar ervoor? Beetje zenuwachtig? Nee? Heeft u meerdere keer gedaan? Ah, ja. Ja. Dela, di rigido, pigi rigido, di giallo la Francia yorsa. Pigi rigido, pigi rigido unde. Di giallo la Francia yorsa. Mooi rechts dan, hè? Ja, en hier ook. Mooi rechts maken. La galerie dat is daar. Ja, goed. Oké, maar dan gaan we 차도 냠대다. 인다. 오늘다. 오늘 그래. 벨전 비리 미만 상매 깔래 잡체 저부르다 드리. 네, 오늘 그래. Yes, modelen. 그렇게 인터뷰 진행인데 드리.当你们给讲到当前，就叫让我去给什么建议，我都等来全差不多。第十六讲了呀，我说点军养老了，你们就给我们去，通过他这个地方都天天切切，那个两多去切切，就在到了几个月切切，我说木头切这个地方都做过呀，做过呀。I request everyone to come together and let's take a beautiful group picture. 아주 강간하지 저도 깜짝도 지금 제가 부도 주시고 Het is een huzarenstukje om de Tibetaanse vlag aan de IJzertoren te kunnen uitrollen. Er staat een strakke wind van bijna 7 Beaufort en slechts 1 alpinist waagt het om met een touw de toren af te dalen. De vlag is nauwelijks onder controle te houden, maar wordt uiteindelijk helemaal uitgerold onder luid gejuich.
De IJzertoren steunt de aanklacht van de Tibetanen en Oeigoeren tegen hun onderdrukking in China. Denkend aan wat in de Eerste Wereldoorlog is gebeurd, het besef dat groeide bij de soldaten dat zelfbeschikking een democratisch recht was. Dat zij zelf over hun eigen lot zouden kunnen beschikken.